getrouwe verrader. Welkom bij deze uitlegvideo van de Verraders het bordspel. Mijn naam is Laurens en ik zal jullie tijdens jullie eerste keer spelen begeleiden in dit psychologische spel van list en bedrog. Het spel bestaat uit 4 rondes van ieder 4 fases, met tot slot het eindspel. Ik zal jullie tijdens jullie eerste ronde elke fase van het spel afzonderlijk uitleggen. Wanneer ik een bepaalde fase heb uitgelegd, kunnen jullie de video pauzeren en vervolgens de uitgelegde fase spelen. Wanneer dat is gedaan, kunnen jullie de video weer vervolgen en leg ik de volgende fase uit. Totdat alle fases zijn uitgelegd en jullie het spel zonder mijn begeleiding verder kunnen spelen. Leg het spelbord in het midden van de tafel en plaats de dolk stevig in het midden. Kies allemaal op het bord het spelersvak dat het dichtst bij je ligt en plaats daar een standaard op. Scheur een stembriefje af en zet deze op je standaard. Iedere speler krijgt 3 zilverlingen van waarde 1 en 1 zilverstaaf van waarde 5. Leg deze in je persoonlijke schatkist op het bord. Leg het overige zilver naast het spelbord. Dit is de algemene voorraad. Neem allemaal een pen of potlood, een vel papier, een blinddoek en een overzichtskaart met de spelverloopkant naar boven. Schud de beloningskaarten en leg deze gedekt op een stapel naast het bord. Pak het avonturendek van het avontuur dat je wil gaan spelen. Schud het dek niet en draai het ook niet om. Pak de verraden rolkaart van de bovenkant van het dek, zonder naar de achterkant te kijken. En schud deze met een aantal getrouwe rolkaarten. Het totale aantal rolkaarten moet gelijk zijn aan het aantal spelers. Dus naast de verraden rolkaart moet ik in een voorbeeld met 6 spelers er nog 5 getrouwe rolkaarten aan toevoegen. Deze schud ik en dan deel ik 1 kaart aan elke speler. Elke speler bekijkt zijn rolkaart, alleen om te zien of ze getrouwe of de verrader zijn. Op de rolkaart van de verrader staat namelijk ook diens geheime opdrachten. En als je die als verrader direct gaat lezen, dan verraad je mogelijk jezelf. Plaats de rest van het avonturendek ongeschud naast het bord met de opdrachten naar boven. Let op, voor sommige opdrachten heeft elke speler een smartphone nodig. Pauzeer nu de video en ga pas verder wanneer alle voorbereidingen zijn gedaan. Het doel van het spel is, voor zowel de getrouwe als de verrader, om tijdens de missie samen te werken om zoveel mogelijk zilver te verdienen voor de pot. Dus 2 spelers die aan het einde het meeste persoonlijke zilver hebben, strijden namelijk om die pot in het eindspel. De verrader probeert ondertussen ook tijdens elke missie een geheime opdracht uit te voeren en om het recht te verdienen om een getrouwe te mogen vermoorden tijdens de nacht. Een succesvolle moord kost een speler namelijk persoonlijk zilver en levert de verrader persoonlijk zilver op. En de getrouwen proberen te achterhalen wie van de spelers de verrader is. Hiermee verdienen zij namelijk persoonlijk zilver. Als jullie er klaar voor zijn om het spel te gaan spelen, dan zal ik nu gaan beginnen met het uitleggen van fase 1. De missie. In de missiefase voeren alle spelers gezamenlijk als team een missie uit. Als de missie is behaald, verdienen de spelers zilver voor de pot. Ondertussen krijgt de verrader een geheime opdracht die hij tijdens de missie moet uitvoeren om gedurende de nacht iemand te mogen vermoorden. Lees de bovenste missiekaart voor en bekijk hierbij niet de achterkant. Nu, en evenals op andere momenten in het spel, volgt er een blinddoekmoment. Tijdens deze blinddoekmomenten kan de verrader in het geheim bepaalde acties uitvoeren terwijl de andere spelers geblinddoekt zijn. Wanneer er wordt gesproken van een blinddoekmoment, moeten jullie hier een timer van 20 seconden voor zetten op jullie telefoon. Je kan ook de QR-code in de handleiding scannen om de officiële muziek van de verraders te gebruiken als timer. Ga allemaal staan, doe je blinddoek om, sluit je ogen
en sla ritmisch met één hand op tafel om de geluiden van de verrader te maskeren. De verrader doet zijn blinddoek af. Tijdens dit eerste blinddoekmoment draait hij zijn rolkaart om en leest de geheime opdrachten met een nummer dat overeenkomt met het nummer van de missie. Daarna legt hij de rolkaart weer gedekt terug op tafel. En als de timer of de muziek stopt, doet iedereen zijn blinddoek weer af en gaat zitten. Dan kan de missie van start gaan. Sommige missiekaarten bevatten een tijdslimiet. Stel een timer in op deze tijd en druk op start om aan de missie te beginnen. Tijdens de missie probeert de verrader ook zijn geheime opdracht uit te voeren. Leg het gewonnen zilver na de missie in de gezamenlijke pot op het geen moordvak van het spelbord. De verrader speelt net als de getrouwe om de pot en wil deze zo vol mogelijk hebben. Zijn geheime opdracht hebben dan ook niet als doel om de missies te saboteren. De verrader bepaalt zelf of hij de geheime opdracht succesvol heeft uitgevoerd. Aan het einde van het spel geeft de verrader aan wat zijn geheime opdrachten waren en kunnen de andere spelers dit controleren. Om een voorbeeld van een geheime opdracht te geven, stel dat jullie missie is om binnen 3 minuten zoveel mogelijk voorwerpen te verzamelen met verschillende beginletters. Dan kan de geheime opdracht van de verrader bijvoorbeeld zijn dat hij binnen deze opdracht alle spelers moet laten weten wanneer er nog 2 minuut 22 en 1 minuut 11 over is op de timer. Of bijvoorbeeld dat hij 3 rode voorwerpen moet verzamelen. Pauzeer nu de video en speel fase 1. Vervolg daarna de video. In deze fase gaan jullie stemmen wie jullie denken dat de verrader is. Vaak gebaseerd op verdacht gedrag tijdens de missies. Ga met elkaar in discussie om je verdenkingen te bespreken. Schrijf daarna allemaal de naam van je verdachte op je stembriefje. Als je in het bezit bent van een dolk, een beloningskaart, mag je deze nu inzetten. Deze kunnen jullie in deze eerste ronde nog niet hebben. Onthul om de beurt je verdachte door dienstnaam hardop uit te spreken en je stembriefje in je standaard op het speelbord te plaatsen. De speler met de meeste stemmen verliest 2 zilver. Bij een gelijke stand verliezen alle spelers met het hoogste aantal stemmen 1 zilver. Het verloren zilver gaat terug in de algemene voorraad. Als je persoonlijke voorraad leeg is, kan je nog wel verbannen of vermoord worden, maar verlies je geen zilver. Pauzeer nu de video en speel fase 2. Vervolg daarna de video. Tijdens de wapenkamerfase voeren de spelers tegen elkaar een opdracht uit. Om de wapenkameropdracht te spelen, lees je deze voor en ga je daarna deze uitvoeren. Zet, als de kaart het aangeeft, een timer. De speler die wint, ontvangt een willekeurige beloningskaart die je verder kan helpen in het spel. Bij gelijk spel krijgen alle winnaars een beloningskaart. Hierop kan staan een schild. Toon deze kaart wanneer je in de nacht vermoord bent. Je bent dan niet vermoord en je verliest geen zilver en mag de volgende ronde tafelfase gewoon meestemmen. Leg deze kaart daarna af. Een dolk. Toon deze kaart tijdens een ronde tafelfase naar keuze, wanneer je een naam op gaat schrijven. Vink het hokje achter de naam aan. Jouw stem telt nu dubbel. Als de opgeschreven speler achteraf de verrader blijkt te zijn, ontvang je in plaats van 2 zilver, 4 zilver voor deze naam. Leg daarna deze kaart af. 1 zilver of 2 zilver. Leg deze kaarten direct af en voeg 1 of 2 zilver toe aan je persoonlijke schatkist. Tijdens de wapenkameropdrachten heeft de verrader geen geheime opdrachten. Pauzeer nu de video en speel fase 3. Vervolg daarna de video. Thank you.
De nacht is aangebroken. En de verrader krijgt de kans om iemand te vermoorden. Het is weer tijd voor een blinddoekmoment. Tijdens het blinddoekmoment doet de verrader het volgende. Als de verrader de afgelopen missie zijn geheime opdracht succesvol heeft uitgevoerd, mag hij een speler vermoorden. Hij wijst de dolk naar het spelersvak van de speler die hij wil vermoorden. Hij mag de dolk ook naar zichzelf wijzen. Als de verrader de geheime opdracht niet heeft volbracht, of als hij niemand wil vermoorden, dan draait hij de dolk naar het geen moordvak op het spelbord. Nadat de blinddoeken weer af zijn, kijkt iedereen wie er vermoord is. Als de vermoorde speler een schildkaart heeft, legt hij deze open en is hij niet vermoord. Zo niet, dan verliest de vermoorde speler 2 zilver en mag hij de volgende ronde tafelfase niet meediscussiëren of stemmen. Het verloren zilver gaat terug in de algemene voorraad. Pauzeer nu de video en speel fase 4. Vervolg daarna de video. Jullie hebben nu 1 hele ronde gespeeld. Pauzeer nu de video en speel de overige 3 rondes op dezelfde manier. Gebruik jullie overzichtskaarten voor het overzicht van het spelverloop. Vervolg daarna de video voor een uitleg van de puntwisseling en het eindspel. Succes, getrouwen en verrader. Het spel zit er nu bijna op. Hoe goed heeft ieder van jullie het gedaan? Dat gaan we nu zien. Allereerst is het tijd dat de verrader zich onthult. Dit doet hij door tijdens een blinddoekmoment de dolk naar zichzelf te wijzen. Nadat de verrader zich bekend heeft gemaakt, leest hij zijn geheime opdrachten voor. Wanneer de getrouwen gezamenlijk besluiten dat een geheime opdracht die de verrader al succesvol uitgevoerd heeft beschouwd, niet succesvol is uitgevoerd, dan krijgt de verrader daarvoor geen 2 zilver. In plaats daarvan geeft de verrader 2 zilverlingen aan de onterecht vermoorde getrouwen. En ontvangt deze getrouwen ook 2 zilver uit de algemene voorraad. Ter compensatie van het onterecht overslaan van een ronde tafelfase. En nu gaat er zilver verdiend worden. Elke getrouwe krijgt 2 zilver voor elke keer dat hij de naam van de verrader heeft opgeschreven tijdens de ronde tafelfase. Als je een dolk hebt ingezet bij het noteren van de correcte verrader, dan verdien je voor die naam niet 2, maar 4 zilver. De verrader krijgt 2 zilver voor elke keer dat hij een speler succesvol heeft vermoord. Dat wil zeggen, zonder dat de moord teniet is gedaan door een schild. Pauzeer nu de video, onthul de verrader en bereken de scores. Vervolg daarna de video. De 2 spelers met het meeste persoonlijke zilver in de schatkist, dit kunnen zowel 2 getrouwen als een getrouwe en een verrader zijn, spelen het finale spel. Als er een gelijk spel is voor de 2e plek, dan draai je om de beurt met de dolk. De speler bij wie de dolk terechtkomt op het vak met het hoogste getal, mag naar de finale. Bepaal op dezelfde wijze ook de 3e plek bij een gelijk spel. Het finale spel werkt als volgt. De finalisten mogen met elkaar overleggen. Daarna schrijven ze voor zichzelf, ongeacht hun rol, trouw of verraad, achter op een stembriefje. De finalisten laten zien wat ze hebben opgeschreven. Er zijn 3 mogelijke uitkomsten. De eerste uitkomst is wanneer beide spelers trouw op hebben geschreven. De spelers winnen allebei. Ze voegen al het zilver uit de pot en hun persoonlijke schatkisten samen en delen dit in 2. Dit is hun score. Ze noteren allebei hun naam en scoren apart in de lijst van winnaars op de achterkant van de handleiding. De 2e uitkomst is wanneer 1 speler netjes trouw heeft opgeschreven, terwijl de andere speler verraad opschreef.
De speler die verraad opschreef, wint. Hij telt het zilver van de pot op bij het zilver in zijn persoonlijke voorraad en noteert deze score in de lijst van winnaars. De laatste uitkomst is wanneer beide spelers verraad op hebben geschreven. De speler die op de derde plek staat, die wint. Hij telt het zilver van de pot op bij zijn persoonlijke voorraad en noteert zijn score in de lijst van winnaars. Kies voorzichtig. Succes en veel plezier met het spelen van de volgende avonturen van de Verraders, het bordspel.